En dan, vanavond gooien we de deuren van onze comedyclub weer open. Het is tijd voor... Yes, met vanavond een comedian die al jaren lid is van comedyclub Haug. Hij speelt regelmatig op grote festivals als Lowlands, is in de theaters te zien, won meerdere prijzen en gaat vanaf deze maand toeren met zijn show Mensenmens. Ik ben heel blij dat hij er is. Laat je horen voor Daan van der Hoeven! Dankjewel! Dankjewel! Wauw, wat een eer. Goedenavond, lieve mensen. Mijn naam is Daan, inderdaad. Voor de mensen die mij niet kennen, en dat kan vrij goed. Ik krijg op social media ook eens de comments dat ik lijk op Tyrion Lannister van Game of Thrones. Voor mensen die Game of Thrones niet kennen, dat is die acteur met dwerggroei. Ja, ik krijg ook eens de comment dat ik lijk op André Hazes. Maar dan is een verslaafde periode. En laatst zei iemand tegen mij, je lijkt een beetje op de liefdesbaby van André Hazes en Waylon. Vanwege de ballen. Doe ermee wat je wil. Ik ben Daan. Ik vind het superleuk om hier te zijn. Weet je, zeker als we naar de show kijken en zien wat voor zooitje het overal weer is. Daar ben ik blij dat ik dit mag doen, man. Dat is echt luxe en vrijheid en zo. Ik vind de contrasten vrij groot, hè, deze tijd. Ik bedoel, weet je, terwijl het oorlog is in Gaza, zijn er in Nederland gewoon mensen die gewoon een haverkapu halen terwijl ze op weg zijn naar hun workshop Ontdek je Purpose. Ja, die contrasten zijn vrij groot, weet je. Maar we hebben die vrijheid hier, daar moeten we zuinig op zijn. Moeten we een beetje voorzichtig mee doen, weet je. We gaan er niet allemaal even goed mee om. Vooral millennials zijn er heel slecht in. Ja, die slaan totaal door, weet je. Ik heb echt heel veel millennial vrienden die dan... Of heel veel. Ik heb helemaal niet zo heel veel vrienden. Nee, ja, ik heb één beste vriend. Al wil hij niet dat ik hem zo noem. Ja, dat is dan een spelletje wat we spelen. Dan zegt hij, nee, ik ben je behandelaar. Dat is niet professioneel. Bla, bla, bla. Dus nu noem ik hem papa. Maar... Nou, nee, ik heb wel een aantal millennial vrienden die gewoon shit tegen mij zeggen in de trant van... Nee, maar Daan, weet je wat is? Kijk, ik ben zeg maar zeker ongeveer 10 jaar aan het werk of zo. En ik ga nu een sabbatical nemen van een jaar of zo. Ja, want ik wil mezelf gewoon echt heel graag heel erg goed leren kennen. Dat ik denk... Je wil jezelf helemaal niet leren kennen, man. Ik heb al 7 jaar therapie. Ik heb mezelf leren kennen. Ik ben niet blij. Nee. Nee, ik ben naar achter gekomen. Ik ben een heel depressief, angstig, jaloers mannetje. Maar ja, dat weet ik nu. Namaste. Ja, man. Of weet je, waar ik helemaal een bloedhekel heb... dat zijn die millennial vrienden van mij... die dan naar mij toe komen... weten dat het af en toe een beetje zwart is in mijn hoofd... ja, en dan denken dat zij een soort nieuwe shortcut naar geluk hebben... en dat ik dat dan ook moet doen, ja. Ik had laatst een vriendin, die kwam naar mij toe en die zei... joh, Daan, ayahuasca. Ja. Zijn er mensen die hier niet weten wat ayahuasca is? Laat je horen. Oh, dat siert jullie wel, hoor. Ja, dat is... ayahuasca, dat is eigenlijk oorspronkelijk komt het uit Zuid-Amerika... van de inheemse bevolking daar. Die gingen dan vaak in een groepje de jungle in. Gingen ze in een rondje zitten onder leiding van een sjamaan... en gingen ze gif drinken gemaakt van lianen. En dan gingen ze echt 6 uur lang overgeven, hallucineren. Dat was een soort spirituele reis. En dan was je daarna herboren, zeg maar. Je was egoloos en je kon opnieuw het leven in. Afijn, die vriendin kwam naar mij toe en zei... Daan, ayahuasca, ja. Ik heb ayahuasca gedaan bij een sjamaan in Alphen aan de Rijn. Terwijl er is ook nooit een sjamaan uit... Dat is gewoon altijd een barista met een knot aan wie ze hebben gevraagd... Ja, joh, hou jij even 6 uur lang je bek, dan lijkt het alsof je uit Zuid-Amerika komt, ja? Ja, dat is wat het is. En dat is niet erg, maar ik ken veel mensen die het gedaan hebben. Hè. En iedereen die het heeft gedaan, die vindt het fantastisch, jongen. Die vindt het geweldig. Ik denk, ja... Je kan ook niet dat gaan doen, ja, die toewijding hebben... 6 uur lang als een gillend speenvarken onder een systeemplafond... je ziel eruit kotsen... en dan teruggaan naar je vrienden en zeggen... nee man, dat was niks voor mij. Dat doet niemand, snap je? En tuurlijk, weet je, ik heb therapie en ik heb een labeltje en zo... maar soms dan kijk ik om me heen en denk ik... ben ik nou zo gek of is de rest gewoon gestoord, man? Ja, mensen zijn complexe wezentjes, jongen. Mensen die met mensen omgaan, dat is het moeilijkste wat er is. Dat het hier vanavond soort van goed gaat, echt... Mwah, ja, applaus voor jezelf. Ja, echt. Serieus. Ik vind de meest normale dingen echt al best wel een uitdaging, jongen. Bittergarnituur delen, bijvoorbeeld. Dat vind ik lastig. En misschien komt het omdat ik dik ben geweest of zo. En echt dik, hè. Ik heb 104 kilo gewogen. En dat is echt veel voor iemand van 1,76. 1,72. Ja.
Nou ja, dat is echt dik. En dik zijn in deze tijd is moeilijk, weet je. En hoe dikker je wordt, hoe slechter de excuses ook zijn... om je eigen dik zijn een beetje goed te praten. Ik weet nog, het allerslechtste excuus wat ik ooit heb gehad... ik zat televisie te kijken, uiteraard. En ja, er was een spotje van het goede doel. En op een gegeven moment zei die voice-over zei van... in de wereld lijden meer dan 800 miljoen mensen aan chronische honger. En toen dacht ik, verdomd, dat heb ik ook. Zover gaat dat mechanisme, denk je. Dus misschien komt het daardoor. Maar ik denk dat ik het hele sociale aspect aan bittergarnituur delen... vind ik gewoon moeilijk. Ik bedoel, let maar op. Waar je ook komt, elke bittergarnituur in elk café... is bijna altijd 12 stuks. Ja, en nou, als je met z'n 5 bent, is dat al kut, want dan kan je niet delen. Dan zou je 5 porties moeten bestellen, is 60 stuks bittergarnituur. Nou, dat doet niemand. Dus wat je doet, is je bestelt 2 porties, 3 porties... Ja, dat kan je niet delen. En dan komt dat. En ik zit dan in mijn hoofd helemaal bij te houden. Zo van, oké, die heeft 1 mini lumpia, 1 mini frikandel, een kaassoufflé. Ik denk dat ik ben. Lekker kipnuggetje. Ja. Bruine smurrie. Oh, de vega-snack. En dan moet je die hele fucking ronde weer uitwachten, jongen. En er blijft altijd één zo'n verrimpelde, uitgedroogde mini-frikandel over. En er zit er altijd één zo'n graadmagere trut in het gezelschap die dan zegt... Nou, ik hoef hem niet, hoor. Nee, ik ontbijt tegenwoordig met overnight oats. Daar kan je de hele dag van op aan. En die wil ik dan een fucking vork in haar oog steken hier. Zo, ja, ik zal hoopvol afsluiten. Ik heb nou iets ontdekt, dat is echt prachtig. Dat is een programma op Netflix. Dat heet Love on the Spectrum. Kennen mensen dit? Oh, best wel veel autisten vanavond. Wat leuk. Ja. Nee, maar dit is een datingprogramma voor mensen die op het autistische spectrum zitten. En wat die mensen niet kunnen, is al die sociale bullshit... die wij gezonde mensen wel elke dag doen. Dat kunnen zij niet. Zij kunnen helemaal niet liegen. Ja, ik zat naar een date te kijken van 2 autisten... en toen vroeg die ene autist aan die andere autist... Hey, wil je anders wat van mij weten? En zei die ander... Nee, hoor. Oh. Leer daarvan, lieve mensen. Echt, ja. Mijn naam is Daan van der Hoeven. Ik vond het heel leuk. Fijne avond, dankjewel. Ja, lekker. Daan van der Hoeven! Kom hier, Evo en kaartjes voor zijn show. Mensen, kijk op zijn website. Dit was de show. Dat was Daan, dat was Lubach. Ik was Arjen. Bedankt voor het kijken. Zie je nog morgen.